Het WTC Expo in Ljouwert wordt neetopvang voor 600 vluchtelingen. Een van de hallen wordt inrichten. De opvang gaat gauw iepen en zal ont januari broekt worden. Maandjong zullen omwonenden van het WTC informeerd worden. Op het Jereveen komt een asielziekencentrum van 600 mensen. Daar is de gemeente die juist jong mee akkoord gaan. De locatie is nog net bekend. De burgemeester praat manje met het COA. Het zal zeker nog een jaar worden voordat het AZC er is. De vrienden van Omroep Friesland en Omroep Maaiwerkers winnen van de morgen aan het demonstreren voor het provinciehuis. Er is ook een petitie aanbeen voor het behoud van zelfstandigheid van de omroep. Provinciale steden praten over de toekomst van Omroep Friesland. De actiegroep voor behoud van de schans op het gebied jouwt de strijd nog net op. Juist maakt het gemeentebestuur bekend dat het cultureel centrum in het dorp dicht moet. In plek daarvan komt er een nieuw multifunctioneel centrum bij de burgemeester Harmsma. De 115e editie van Veekeuringsdag in Warkum is van een maand uiteenzet. Er zullen meer dan 120 stiks vee keurd worden. Maar guidjes en kjeltjes hopen de organisatie meer bijen te loeken. Het is vannacht om de 11 graden heen en er zit een matige wind uit het westen. Morgen is het eerst bewolkt, 17 graden, metjes droog en zinnen.